Welkom bij deze nieuwe editie van de Cultuurketting. En voor vandaag een hele bijzondere gast. En het doet mij groot genoegen om aan te kondigen, Stef Klasses. Goedemorgen. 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 Ja, want het is vroeg als ze deze opnemen. Je komt net terug van het sporten, dus je hebt dat ingekocht voor ons? Ja, weet je, ja, daar maak je gewoon even tijd voor en dan ga ik het zo wel weer afmaken. Ja, je accent joh, dat is niet meer helemaal van hier hè? Nee. Dat klopt. Ja, ik woon nu 4 in Amsterdam. En ik werk ook met kleine kinderen. En ze zeiden in het begin gewoon, ja, we verstaan je niet. Dus Ja. dan moet je wel. Dus dan word je noodgedwongen om dat accent over te nemen. Ja, precies. Ja, want je woont in Amsterdam en daar ben je leerkracht hè? Ja, nou ja, daar ben ik niet per se leerkracht, maar daar ben ik muziekpedagoog. Dus daar werk ik met babygroepen en met peutergroepen op verschillende kinderdagverblijven. Oké, en hoe ziet dat er nou uit voor Stef? Ja, nu is alles weggevallen, want ik ben zeg maar freelancer, dus ZZP'er. En al mijn shows zijn natuurlijk gecanceld nu. En ook de kinderdagverblijven, want daar zijn alleen kinderen van vitale beroepen aanwezig. Dus ja, om dan muziek te doen met 2 kindjes, zeg maar, ja, dat is voor hen dan niet rendabel. Dus eigenlijk ligt het allemaal een beetje op schat. Dus je zit eigenlijk ook af te wachten tot we met z'n allen weer uit onze zelfquarantaine mogen. Ja, precies. Ja, en dan heb ik wel het geluk dat ik natuurlijk muziek thuis kan maken. Dus dat is wel prettig. Alleen, ja, het is wel, ja, het is wat het is. Ja, je wordt er een beetje somber van. Gelukkig heb je als muzikant nu alle ruimte om te schrijven. Dus wij verwachten wel wat over een paar weken van je natuurlijk. Hoe is dat als muzikant? Want je hebt net The Voice afgerond. Ja. Dat hebben we natuurlijk met z'n allen op de voet gevolgd hier in het Venraizen. En dan is het toch de bedoeling dat daar prachtige kansen uitkomen, Stef? Ja, en dat gebeurt ook wel een beetje. Alleen, we waren bijvoorbeeld bezig met een toertje aan het plannen van 4 shows. Maar ja, die waren we precies aan het plannen. We hadden nog niks vastgelegd voordat het hele coronavirus zeg maar, echt los aan het barsten was. Ja. Dus al die shows die nu gecanceld zijn van de komende paar weken, die gaan natuurlijk voor. Dus dat is wel, dat is even balen. Maar ja, goed, we gaan gewoon kijken hoe we dat dan straks weer op kunnen pakken. En daar heb je vertrouwen in, dat dat straks dan weer opnieuw opgepakt wordt? Ja, nou ja, daar hebben we wel de juiste mensen voor. Ja. In mijn team. En ik heb nog heel veel muziek klaar liggen, dus we gaan gewoon heel veel muziek uitbrengen. Vandaar. Ja, dat belooft mooie dingen in de toekomst. Je bent recent nog bij de Omroep geweest, hè, bij Erik van Otterdijk in het programma. En daar heb je een nieuwe single gedaan. Ja, Carried Away, ja. Die heb ik daar live gespeeld. Voor het eerst trouwens dat ik hem live in mijn eentje speelde. Dus dat is wel, het is wel een dingetje altijd. Hey, en dan was ik op Facebook aan het kijken en toen... ik ben een snel gehoerd mens. Dus ik zit snel al overal bij te janken, bij iedere reclame zo'n beetje. Maar jij en een vriend van je hebben me in het bijzonder geraakt. En ik denk heel veel mensen. En dan heb ik het over Ayoub. Ja. Wat is er gebeurd wat tot deze video heeft geleid? We waren, volgens mij was dat 1,5 week geleden of zo. Toen waren we samen in de studio. Waren we eigenlijk gewoon in de avond wilden we een soort van livestream concertje doen via Instagram. Dus daar waren we eigenlijk de hele dag een beetje mee bezig om alles goed te krijgen. Maar toen was ik een beetje aan het spelen op gitaar en wat dingen aan het zingen. En toen zeiden we eigenlijk, toen keken we elkaar aan en zeiden van, zullen we niet gewoon iets gaan schrijven nu? Want we hebben nu best wel wat tijd om te doden. En waarom gaan we het niet gewoon over het coronavirus hebben, maar dan wel een soort van met een positieve insteek, zeg maar. Dat we snappen dat mensen bang zijn, maar dat het uiteindelijk wel goed komt, zeg maar. We willen vooral degene die niet bij hun naasten kunnen zijn, weet je wel, bij hun opa's en oma's, en degene die niet bij hun geliefde kunnen zijn, omdat ze misschien ver uit elkaar wonen. Dus voor iedereen die niet bij degene van wie ze houden kunnen zijn, hebben we dit eigenlijk geschreven. Geheel belangeloos, gewoon om de boodschap naar buiten te brengen.
Ja, en toen dachten we eerst van moeten we daar een heel ding van maken? Nee, we maken gewoon een video. En hij woont natuurlijk in Huizen, wat vlakbij Hilversum ligt. En ik in Amsterdam, dus we hebben het eigenlijk allebei gewoon thuis opgenomen. En ik denk dat dat ook gewoon de boodschap het duidelijkst overbrengt. Weet je, dat je muziek verbindt, of je nou ver bij elkaar bent, ja of nee. En die opname die is super puur geworden. Misschien wel doordat hij niet in de studio is opgenomen, maar gewoon vanuit jullie eigen huis. Ja, ik vind hem heel naakt en kwetsbaar, maar daarom ook heel erg binnenkomen, zeg maar. Ja. En je zegt, het is een boodschap voor, je mist iedereen in deze tijd. Mis je zelf mensen? Wel. Natuurlijk veel vrienden die je nu niet wel spreekt, maar niet even kan knuffelen of wat dan ook. En vooral mensen ook waarmee je samen zou gaan schrijven en samen zou gaan zitten. Dat mis ik ook vooral. Kijk, natuurlijk hebben we ook veel contact via Skype. En zo heb ik bijvoorbeeld later vandaag ook een Skype schrijfsessie. Wat natuurlijk heel anders is. Ja. Maar het liefst ga je gewoon met iemand samen zitten en dan schrijven. Maar natuurlijk mis je de mensen om je heen. De knuffel, de handshake en... Ja, weet je, toch... ik denk dat wij mensen allemaal fysiek contact willen en nodig hebben. Ja. En dat dat niet kan, dat is gewoon heel lastig. Maar alles voor de gezondheid. Ja, zo is dat. Nou ja, eigenlijk, ik werk ook van thuis uit en het is pas een week. Wat zijn we moeilijk aan doen. Maar aan de andere kant denk ik, als je een paar dagen skipt, spijbelt, dan is het zo lekker om binnen te zijn. Maar het feit dat iemand zegt dat het niet meer mag, dat maakt het moeilijk. Ik denk het ook. Ik denk dat lastig maakt. Heel Venray ligt aan je voeten. Wat is de boodschap die jij Venray nu wil geven? Nou, de boodschap die ik wil geven is, blijf lekker thuis. Maar zorg wel dat je gewoon lekker fit blijft. Dus lekker thuis sporten of je gaat in je eentje even in een bos rennen of wat dan ook. Maar vermijd in ieder geval fysiek contact. Want ik vind, ze noemen het bijvoorbeeld social distancing. Maar dat vind ik een beetje een raar woord. Ik noem het liever physical distancing. En probeer wel gewoon elkaar een steuntje in de rug te bieden door te bellen. En dat kan ook naar opa's en oma's, voor zover dat natuurlijk gaat. Want er zijn heel veel eenzame mensen en ik denk dat het belangrijk is dat die de steun ook krijgen die ze verdienen. En je wil niet weten hoe snel die oudere mensen dit soort dingen, het videobellen, nu ineens oppakken, hè? Ja. Het is heel bijzonder hoe dat de techniek daar toch een beetje hulp in kan bieden. Zeker. En jouw laatste boodschap die ik in ieder geval, waar ik jou de ruimte voor wil geven om die aan te kondigen, is de prachtige video die jij hebt gemaakt met Ayoub. En Stef, breng hem uit. Want dit is goud waard. Dit komt heel hard hier binnen. Het podium is voor jou. Jij mag hem aankondigen. Nou, hier zijn Ayoub en ik met Bij elkaar. Soms lijk ik te verdwalen in een doolhof van paniek. Maar de hoop die brengt ons samen. Dat is hoe je het moet zien. Worden dagen, weken, maanden. En ben je ver bij mij vandaan. Stilstaan hoeft niet te betekenen dat je niet vooruit kan gaan. Wees niet bang voor wat komen gaat. Soms zal de zon moeten ondergaan. Denk aan morgen, dus doe vandaag. De tijd zal het leren. En brengt ons weer bij elkaar. Al is de toekomst nu onzeker. En weet je niet waarheen. Het is oké om bang te zijn. We staan samen nu alleen. Wees niet bang voor wat komen gaat. Soms zal de zon moeten ondergaan. Denk aan morgen, dus doe vandaag. De tijd zal het leren. En brengt ons weer bij elkaar.
bij elkaar. Bij elkaar. De tijd die brengt ons bij elkaar.